Sportpark Schepersheuvel is de toeshaven van Sint-Odiliënberg. En van de ploegen Oeders Oetsendgebied Oetkomend in de 4e klasse C duidt die ploegen tot nu toe het beste. Ze pakten uit de eerste 11 wedstrijden 26 punten. Want alleen Ormondia en Armada voor zich dulden in de ranglijst. De nummer 3 ontving afgelopen weekend middenmotor Sint-Joos. Geen hoogvleger en dus is de toesploeg favoriet in dit duel. Maar in de openingsfase kwam dat verwachte krachtsverschil nog niet helemaal uit de verf. Berg ging aarzelend van start en de grootste kansen waren zelfs voor de gasten. Hier zelfs 3-1 op een goal van Berg af. Maar die Sint-Joos ontbrook het dan in deze wedstrijd aan het killersinstinct dit soort kansen af te maken. Ook kwam de ploeg met een aantal geblesseerde spelers. Het doelde uiteindelijk tot halverwege de eerste helft voordat de eerste goal viel. En toen bleek Berg ook meteen een muitje te groot voor het toch al gehavende Sint-Joos. Dankzij 2 doelpunten van Sander Muizers, 2 van Dirk Verbeek en een treffer van aanvoerder Jonathan Hermans won Berg in eigen hoes met maar liefst 5-0. Voor Sint-Joos is het de derde nederlaag op rij. En Berg zit de koplopers op de hielen. Die gaan op jacht naar de tweede periodetitel.